Bonjour à tous. Alors maintenant, je vais expliquer les exercices. Donc, nous sommes à la page 141. Exercice 1. Donc, il s'agit de l'adjectif. L'adjectief hebben we 2 weken geleden herhaald. Dus hier nog eens een extra herhaling en dan gaan we straks verder met andere dingen. Exercice 1, écoute, puis indique les réponses correctes. Dus de luisterfragmenten vind je gewoon in de opdrachtenfiche. Dit zijn links waar je gewoon op moet klikken. Oui, donc vous écoutez le bulletin météo et vous indiquez ce qui est correct. En dus je duidt aan wat juist is. Die nummer 2 hoef je niet te maken van oefening 1, want die komt niet aan bod. De rest wel. Exercice 2. Lis le bulletin météo et colle les pictogrammes sur les cartes. Ik weet niet of jullie het je nog herinneren, maar jullie hebben ook stickerblaadjes in jullie boek zitten. Dus je neemt ze erbij. Je leest het weerbericht hieronder en je kleeft dus de stickers op de juiste kaart en op de juiste plek. Exercice 3. Indique les adjectifs dans le bulletin météo de l'exercice 2. Dus de bijvoeglijke naamwoorden moeten hier in de teksten aanduiden. Hein? Alors, on va à la page suivante. Donc là, il y a un cadre sur l'adjectif, het bijvoeglijk naamwoord, en dus er wordt nog even kort herhaald. Et donc l'adjectif donne de l'information sur le substantif et fait l'accord avec le substantif. En dus je moet elke keer goed kijken naar ofwel het zelfstandig naamwoord waar het bij staat. Dus in dit geval is dat une journée. Dus die superbe zegt iets meer over une journée. Hoe was de dag? Geweldig. Ou l'adjectif donne de l'information sur le sujet et fait l'accord avec le sujet. Of het zegt iets meer over het onderwerp van de zin. Ja, dus les températures sont basses. Hoe zijn de temperaturen laag? Dus daarom dat er een pijltje naar daar staat. Opgelet. Dus je moet weer bij l'adjectief moet je de aanpassing maken aan het onderwerp dus of het zelfstandig naamwoord. Ja, dus als het vrouwelijk wordt, de basisregel een E. Hier is het en vrouwelijk en meervoud, dus eerst vrouwelijk maken en dan nog eens een S erbij voor meervoud. Donc, l'adjectif est variable betekent dus dat het bijvoeglijk naamwoord zich aanpast aan dus het onderwerp of het zelfstandig naamwoord. Exercice 4. Complète le bulletin météo pour les jours suivants par l'adjectif correct à la bonne forme. Dus je zet deze adjectief op de juiste plaats en je zet ze ook in de juiste vorm. Dus ook weer goed gaan kijken, waar zegt het iets meer over? Dus over die zelfstandige naamwoorden hier. Ja, en je past het aan. Hetzelfde voor deel 2. Exercice 6. Écoute une deuxième fois, puis indique les conseils que tu entends. Dus de adviezen die je hoort, die moet je hier gaan aanduiden. Voilà. Et puis, exercice 7. Fais le quiz. Voilà. Donc, le mot attentivement donne plus d'informations sur. Dus je gewoon aankruisen. Le verbe is het werkwoord, l'article is het lidwoord, le substantief is het zelfstandig naamwoord. Ja? Dan, le mot trop donne plus d'informations, dus dat wil zeggen, geeft meer informatie over. 3. Relie les phrases sans, sans wil zeggen zonder, les mots en gras, vet gedrukt. Le texte est donc riche. Riche wil zeggen, ja, rijker, dus meer. Et 4, je mets sans problème les mots en gras au féminin et ou au pluriel. Dus zonder problemen is dat dus juist of fout. Ces mots sont donc variables, wil zeggen dat ze veranderen, zoals l'adjectief, of invariables wil zeggen dat ze niet veranderen. Et on appelle ces mots de, hoe heten deze woorden die in het vet gedrukt staan?
verbe, adverbe of adjectief. Ja. En dus dat gaat over de woordjes van oefening 6. Bij 6 zit er ook weer een luisterlink in jullie opdrachtfiche. Puis un autre cadre sur l'adverbe, het bijwoord. Dus dit is nieuw. Quand est-ce qu'on emploie un adverbe? Wanneer gebruiken we dat? En dus l'adverbe donne de l'information sur le verbe. Dus zegt meer over het werkwoord. Nous écoutons attentivement. Hoe luisteren we? Attentivement. Dus dat wil zeggen dat we erg goed opletten. L'adverbe donne de l'information sur l'adjectif, kan ook meer informatie geven over het bijvoeglijk naamwoord. Soyez toujours prudent. Ja. Hoe voorzichtig moet je altijd zijn? En dus altijd. Et 3, l'adverbe donne de l'information sur l'autre adverbe. Dus geeft ook nog informatie over andere bijwoorden. Ne roulez pas trop vite. Hoe snel? Te snel. Alors, comment est-ce qu'on doit former un adverbe en ment? Hoe gaan we nu een adverbe vormen als die eindigt op ment? Dus we vertrekken eerst van l'adjectief. Dat maken we vrouwelijk, zoals we geleerd hebben 2 weken geleden. En dan plakken we daar ment aan vast. Ja, dus dan heb je speciaal, wordt speciale. En dan de ment, spécialement. Heureux eindigt op een x, dus wat wordt dat in het vrouwelijk? SE plus ment, heureusement. Calme eindigt al op een e, dus blijft hetzelfde voor vrouwelijk. En dan plus ment, calmement. Ja. En dan opgelet, l'adverbe is dus invariable, dus onveranderlijk. Dus eens je het gevormd hebt, blijft het zo. Ja. Alors, exercice 8. Fais 5 nouveaux slogans pour la campagne BOP. Emploie les mots du cadre ci-dessous. Dus je moet 5 slogans maken voor de BOP-campagne. BOP-campagne wil zeggen dat je rijdt, maar niet drinkt achter het stuur. Hè? Dus je neemt gewoon telkens 1 stuk uit de kolom. Dus hier eentje uit. Dan combineer je dat met een van deze. En dan als laatste deel neem je iets uit de derde kolom. Ja? En zo moet je dus 5 slogans maken. Exercice 9. Complète par l'adverbe en ment. Dus hier ga je echt oefenen op hoe moet ik l'adverbe nu vormen. Dus we gaan er 1 samen doen. Je ne roule jamais. Rapide. We moeten het vrouwelijk maken. Maar je ziet dat het hier al op een e eindigt. Dus blijft het hetzelfde. En dan plus ment erachter. Dit wordt rapidement. Oui? Oké. Exercice 10. Indique les autres adverbes dans l'exercice 9. Dus hier moet je adverben vormen zelf, maar er staan nog ook andere adverben in, die al gedrukt staan. Dus die moet je dus ook nog aanvullen. Exercice 11. Heb je weer een luisterfragment voor. Donc, écoute Gaston, puis complète les phrases par l'adverbe correct. Dus dit gaat over het liedje van Zaz. Dus je bekijkt de clip en dan moet je het gepaste adverbe hier telkens voor aanduiden. Die adverben vind je niet terug in het liedje, maar, of niet altijd. Maar jij moet gewoon logisch nadenken. En nog een extra tip. Hieronder staat weer een groene kader met een paar vertalingen van les adverbes. Ja? Dus niet alle adverben eindigen op ment. Dus je ziet hier attentivement, aandachtig staan. Maar bijvoorbeeld aujourd'hui, d'abord, demain, ici, là, zijn allemaal ook adverben, maar dus niet eindigend op ment. Ja? Hier wel lentement, traag of maintenant. Dat is dan met a en t. Maar er zijn er dus ook zonder ment.
Dus dit zijn ook adverben die je moet van buiten kennen. Hier vind je nog extra informatie over das terug, als je daarin geïnteresseerd bent. Et donc, exercice 12. Écoute la suite du programme, complète la description par le bon adverbe. Parfois, il y a plusieurs possibilités. Dus je gaat weer naar de luisterlink die je vindt in de opdrachtfiche. En je gaat dus bij de nummertjes de juiste adverben gebruiken. Et donc, exercice 14, oefening 14, moet je zelf aanduiden adjectief of adverbe. Hoe kan je dat het beste doen? Je gaat zien waar zegt het vetgedrukte woordje iets meer over. Bijvoorbeeld die très, waar zegt hij iets meer over? Over originaal. Hoe origineel, erg of heel origineel. Ja? Originaal, wat is dat? Dat is een adjectief, dus dan ga je kijken naar de regeltjes. Ja, adverbe zegt iets meer over adjectief, over het werkwoord of over een ander bijwoord. Ja, dus dit is, très is dus adverbe. Oké, à la page suivante. De volgende pagina vind je nog eens een overzicht van de kaders. Dus eerst over adjectief, dan over l'adverbe. Voilà. Dus dat is nog eens een mooi overzicht. En dan gaan we weer naar de oefeningen van poste de contrôle. Ja, dus dit zijn dan nog eens herhalingsoefeningen. Oké, ik hoop dat jullie de oefeningen begrijpen. Au revoir!